Ja, politiehelikopter. Ze komen hem halen zometeen. Mario komt eraan. Mario doet voor het eerst de uitwijkproef. Dat is echt de eerste keer. Gas. Dicht. Duwen links. Duwen rechts. Rust naar 2. Rust naar 1. En ik ben begonnen met hem met de achterrem sleeptechniek. En linksom deed hij als een tetter. Weet je dat ik hier lekker in het zonnetje sta? En hij draait nu rechtsom. Dat is echt de moeilijkste versie hoor. Ja, geweldig man. Ja. Ik weet zeker dat er heel veel cursisten zijn die zeggen, ja kom op Dikkie Dik, zo gaat het normaal niet hè. Dat je gelijk bij de eerste les al zo draait. De draaiingen links deed hij net perfect, echt perfect. Draaien links deed hij perfect. Ja, ja, ik, nou weet ik van wie jij het hebt hier is, dat motorrijden. Ja. Van je vader, van Mario, die pizzakoning. Maar hij is geen pizzakoning, hè? Nee. Ja. Wie was dat ook alweer? Dat is een andere Mario. Maak je. Uitwijkproef. Normaal is hij met 50. En ik zeg altijd de eerste keer. Rij 42. Dan 43, 44, 45. Dus na een keer of 6, 7, 8 rij je pas 50. Je moet hem echt aan wennen. Je moet echt wennen aan een uitwijkproef. Dan is het heel erg leuk. Trekkend. 12, 13, 14. Voetremmetje, voetremmetje. Even los. Voorhoepeltje, achterhoepeltje. Even laten hoepelen die fiets. Voetremmetje erbij. En stoer kijken natuurlijk. Ja. Anders lukt het niet. En dan sta ik hier lekker ondergaande zon daarover. Lekker man. Omdat hun allemaal in de file staan, kan mij niet schelen. Wij zijn hier lekker. Nog één keer de uitwijkproef. Net snelle slalom gedaan, ging fantastisch. Heel erg goed. Gas dicht. Duwen links. Duwen rechts. Uitsloop weg. Leuk hoor. Mario zegt, oh, er komt mijn dochter weer aan. Die komt weer spieken. Die komt weer eventjes kijken hoe ik het doe. Ja, dat is hartstikke leuk joh. Ja, en dat is gewoon lekker. Dat je eerst eventjes deze oefening doet. Niet gelijk allemaal pionnetjes neerzetten, waardoor die wordt afgeleid. En als dit lekker loopt. Dat je één met je fiets ziet. Ja, dan gaan we een halve draai neerzetten. En ook een acht. Dat gaan we zo meteen lekker doen. Ik ga er weer vandoor. Als ik te veel ga lullen, moet ik ophangen.